Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een goed overleg was tussen de overheid en de gepensioneerden. Het gaat allemaal over de indexering van de AOV, over de betalingen die nog gedaan moeten worden aan de gepensioneerden. Daar was vorige week vrijdag een manifestatie over en als gevolg van die manifestatie was er gisteren een gesprek. De pensioenorganisaties UPAH, APT, MPK en APPK hebben met de regering om tafel gezeten en de gesprekken verlopen in goede richting. Maar er moeten nog verdere besprekingen plaatsvinden tot er een definitieve beslissing wordt genomen. De vergadering begon om 11 uur en eindigde rond 2 uur. En aanwezig waren de minister van Financiën, Charles Cooper, vertegenwoordigers van de SVB en minister Charity America Francisca van de SOAW. Van de pensioenorganisaties waren adviseurs en vertegenwoordigers aanwezig. Het wordt dus groots opgepakt. En later deze week, aanstaande vrijdag, wordt er verder gesproken. Het gaat dus over de indexering die nog gedaan moet worden van de pensioenen. En dat is een lang en hekel onderwerp. Maar het is goed dat de partijen, in plaats van te manifesteren op straat, nu met elkaar om tafel zitten. Volgens Shaheen El Hagen was de nationale dialoog niet nodig. Dat zegt de parlementariër voor de PAR. Hij reageert op het feit dat de overheid in september de eerste van een aantal nationale dialogen had georganiseerd. En dat moest een reeks van 6 worden. Die dialogen zijn daarna gestopt. Ook de minister van Financiën, Javier Silvania, die heeft ontslag genomen en die is nu parlementariër. Maar volgens Shaheen El Hagen namens de PAR moet er ook geen nationale dialoog zijn, maar moet er om tafel worden gezeten. En dan het liefst met de plannen die zijn partij, de PAR, naar voren heeft gebracht. Het gaat allemaal over de indexering en verhoging van het pensioen. De AOV, daar heeft de PAR verschillende punten voor naar voren gebracht. En op die manier moet er tot een oplossing worden gekomen. Niet door de bevolking uit te nodigen om naar een dialoog te luisteren. Rechter bepaalt, docent weer aan het werk, dat meldt de Extra vandaag. De rechter op Curaçao heeft bepaald dat een docent moet worden teruggeplaatst in haar functie en dat de regering de salaris met terugwerkende kracht moet doorbetalen vanaf het moment dat de werknemer haar loon werd stopgezet. De docent diende een bezwaar in tegen het besluit vanwege pensionering. En daarvoor is uiteindelijk een stap naar de rechter gegaan en de rechter heeft bepaald dat de docent gewoon weer aan de slag kan en dat terugwerkend ook het salaris binnen moet krijgen. Het is een opmerkelijke stap die wellicht gevolgd gaat worden door andere mensen in het onderwijs. Premier Schoof komt op bezoek. De Nederlandse minister-president Dick Schoof zal later deze week eventjes op Curaçao en Aruba doorbrengen. Dat komt, hij is op 6 en 7 november in Brazilië tijdens de klimaattop in Belém. Daarop zal hij naar Colombia reizen voor de CELAC EU-top. En tussendoor is er even ruimte om Curaçao en Aruba te bezoeken. Dus vrijdag en zaterdag is hij hier en geeft zaterdagochtend een persconferentie. En dan zal hij aangeven wat de reden van zijn bezoek is. En ook wat de 2 bezoeken aan de 2 toppen heeft opgeleverd. In Brazilië gaat het om een klimaattop. En in Colombia gaat het om een top van de Europese Unie. Die wordt georganiseerd door de Community of Latin American and Caribbean States, CELAC, samen met de Europese Unie. En daar wordt gekeken naar het partnerschap tussen Europa en de Latijns-Amerikaanse en Caribische staten. En de versterking van de positie van de EU als betrouwbare partner van deze regio. Het ministerie betreurt onjuiste plaatsing. Dat gaat over het ministerie van Justitie. Die reageert op de beslissing van het gerecht in eerste aanleg op Curaçao. Die heeft namelijk gisteren bepaald dat de plaatsing van een onder toezicht gestelde minderjarige op de gesloten afdeling van het JJIC onrechtmatig was. Het Justitieel Jeugdinstituut had de minderjarige vastgezet en daar waren geen wettelijke gronden voor. De rechter bepaalde ook dat de minderjarige per direct moest worden vrijgelaten. Het ministerie liet weten dat de situatie
heel erg wordt betreurd. Er is personeelstekort, maar dat mag nooit ertoe leiden dat de regels niet worden nageleefd. Het ministerie erkent dat de regering verplicht is strikt te voldoen aan de bepalingen van het Europees Verdrag voor de Rechten van de Mens en het Internationaal Verdrag inzake de Rechten van het Kind. En als een kind zich vervelend of op wat voor manier dan ook gedraagt dat de begeleiders dat niet prettig vinden, mag het nooit zomaar in een jeugdinrichting worden opgesloten. Gestolen auto in de Mondi teruggevonden. De politie van Rio Canario heeft gisteren een voertuig ontdekt dat afkomstig was van een diefstal en achtergelaten was in de Mondi aan de Cabo Verdeweg. Het gaat om een witte Suzuki Swift. Die is al enkele dagen geleden gestolen en er zijn spullen weggehaald uit de auto. Maar nu worden er vingerafdrukken, wordt gekeken of er vingerafdrukken zijn, zodat men de dieven kan achterhalen. Gewonden bij 2 auto-ongelukken. Dat gebeurde gisteren. De eerste ongeluk vond plaats op de Elias Moreno Boulevard. 2 voertuigen knalden tegen elkaar, een SUV en een fiets. Ook reed een van de auto's daarna tegen een lantaarnpaal. Dat resulteerde in een aanrijding met een greppel. En de bestuurder van de fiets liep een hoofdwond op en moest naar het CMC. Later, op de Amandelweg, was er een ongeluk op de kruising met de Druifweg en de Koraalspechtweg. Ook 2 auto's tegen elkaar en ook liep een van de 2 bestuurders een verwonding op. In dit geval een vrouw die verwondingen opliep aan borst en hoofd en moest ook naar het CMC worden gebracht. Wie zelf op de weg rijdt op Curaçao merkt het. Er zijn veel ongelukken. We hadden het eerder deze week al over mensen die door rood licht rijden. Maar het niet verlenen van voorrang is ook een grote reden van ongelukken. Dus mensen, rij voorzichtig. En wij gaan even naar een break. Vida te mobilier. Ibo merece uma maneira mais fácil para atender bom assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo custa na bom alcance. Login fácil, hace transferência rápido e o saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue por the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Lucille George Wout is na 12 jaar gouverneur van Curaçao deze maand geen gouverneur meer. Ze neemt afscheid en daarvoor komt in de plaats Maurits de Kort. De Raad van Minister bood er afgelopen vrijdagavond een afscheidsdiner aan. Daar was ze bij aanwezig samen met haar echtgenoot Herman George. En dat diner vond plaats ter ere van het 12-jarige ambtsperiode, het einde daarvan. En werd gehouden in de Cathedral of Thorns. De Cathedral of Thorns, de kathedraal van Doornen. En dat was een mooie bijeenkomst waarbij minister-president Pisas namens de Raad van Ministers de gouverneur bedankte omdat ze haar ambt de afgelopen 12 jaar heeft vervuld. Moedig, betrokken en altijd op zoek naar verbinding. Dat waren de woorden die volgens de premier perfect het gouverneurschap samenvatten. Dan gaan we naar Bonaire. Daar zijn prikdagen. Mensen kunnen zich laten prikken voor
tegen griep natuurlijk, maar ook voor een nieuwe prikken van corona. Er is een heel schema gemaakt. Van 4 tot en met 8 november kunnen mensen langskomen. Ook kunnen ze bellen om thuis geprikt te worden, maar op die manier wil Bonaire voor zijn dat mensen, vaak via bezoekers uit Nederland, griep krijgen of dat corona, wat nog steeds niet helemaal weg is, weer terug kan komen. En dan gaat het vooral over mensen die wat hogere leeftijd hebben of een zwakkere gezondheid. En we blijven op Bonaire, want het is wel mooi om te zien hoe men daar met de BSN omgaat. Dat is het speciale nummer dat mensen nodig hebben voor burgerzaken om bijvoorbeeld naar Nederland toe te gaan. In Nederland krijgen bewoners dat bij geboorte. Hier op de eilanden wordt dat nu langzaam ingesteld. En u ziet een video van een van de Bonaireanen in Nederland die uitlegt waarom dat BSN zo nodig is. En die BSN-dagen die zijn trouwens niet alleen op Bonaire, maar ook op Saba en op Statia. Kijk even naar de video. Mijn naam is Eugene Elhage, ik ben van Bonaire en ik ben nu aan het studeren in Nederland. Wat is een BSN? Een BSN is een persoonlijk nummer die je gebruikt voor je contacten met de overheid. Een BSN is heel handig omdat het alle contacten met de overheid soepeler maakt. Het maakt het ook mogelijk om dingen net als verzekering, bankrekening en studiefinanciering te regelen. Een BSN maakt het ook mogelijk om je zaken online te regelen via je laptop of je telefoon. Mijn moeder wil bijvoorbeeld de BSN gebruiken om een bankrekening te openen in Nederland, zodat zij mij makkelijker geld kan sturen terwijl ik hier in Nederland woon. Hoe bewaar je een BSN? Een BSN is een persoonlijk nummer, dus het is belangrijk dat je het voor jezelf houdt. Omdat je zoveel dingen kan regelen met een BSN is het belangrijk dat het niet in de foute handen terechtkomt. Dan gaan we weer terug naar Curaçao. La Vie Coral Estate is geopend. Dat gebeurde door de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Ordening, Charles Cooper. Die deed de officiële opening. Minister-president Pik Pisas verrichtte het symbolische moment door het rode lint door te knippen. Er zijn 2 modelwoningen gepresenteerd. Het gaat om villa's die symbool staan voor het project van de Triangle Groep Curaçao. Ze zijn ontworpen door architect Henk Bolivar en ingericht door interieurontwerper Patrick Rus. En de bedoeling is dat La Vie uitgroeit tot een exclusief en duurzaam resort. Dan gaan we naar New York, want Curaçao deed mee aan het New York Marathon. Die werd afgelopen weekend gehouden. 17 lopers uit Curaçao. Ze liepen allemaal de marathon uit. Sommigen ook nog met een verbetering van hun persoonlijke tijd. En om u een beeld te geven, er deden 60.000 mensen aan mee. Die probeerden allemaal meer dan 42.000 meter te lopen. Ruim 42 kilometer. En dat was mooi dat Curaçao zo vertegenwoordigd was. Ze hadden ook speciale jassen aan, want ze zijn natuurlijk het klimaat van Curaçao gewend. En in New York is het koud. En na afloop werden ze uitgenodigd op het Nederlandse consulaat voor een bijeenkomst met de Nederlandse Olympisch kampioene Sifan Hassan. Dan gaan we naar internationaal nieuws. Er wordt al weken gesproken over de spanningen tussen Venezuela en Amerika. Trump heeft heel veel boten gestuurd. Er wordt vaak gereageerd. Er wordt vaak door Trump op social media gereageerd op ontwikkelingen. Nicolás Maduro van Venezuela doet dat met zijn televisietoespraken. En ik laat u een beeld zien van een toespraak dat gisteren werd gehouden, waarin de president van Venezuela grapt dat hij door heel deze spanningen met Amerika beroemder is dan artiesten als Taylor Swift en Bad Bunny. Ik had nooit gedacht dat ik ooit nog zo vaak op Amerikaanse televisie zou te zien zijn, aldus Maduro. Yo me asombro de ver mi foto, yo todavía me asombro, de ver mi foto y mi imagen en Fox News, CNN, y digo, coño, ¿hasta dónde llegaste, Nico? Ah, es que de verdad uno no debe sorprenderse. Y digo, coño, soy famoso. Soy más famoso que Taylor Swift en Estados Unidos ahorita. Que Karol G. Soy más famoso que Bad Bunny. Tengo ganas de grabar un disco inclusive. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.